Zodat me wist alles, maar me wist wat mooi respect in mijn pas deed. Dus maar ik geniet de jang. Ik vind het leuk dat ik zo voerus maar op de benen. Ik kom voor geniet naar ketikoti, want ketikoti energie ningresma of stranasma wang, maar energie alasma. Na heel grond tapu problemen de racisme de ete en ja, dat moet weg eigenlijk, dat moet gebroken worden net als die keti. Meku prakseri po mopo po de nanga pewego grand tangi bile speki. Dat na een boodschap van die samenleving, ja, die alles maar dat u kan leven in harmonie naar elkaar. Bedankt voor het kijken. Abonneer nu, zodat je makkelijk de taal van Suriname kan leren. En als je deze video interessant vond, check dan de volgende video. Want wat je daar gaat leren, wil je echt niet missen.